Weidem. Wat speelt het er al hier? IOU natuurlijk. Ja, IOU. Opdringerige jongens eigenlijk, hè? Ja, wel een beetje. Maar ze zijn wel heel vet. Ja, dat is wel leuk, hè? Ja, zeker weten. Verder hebben we nog Jig Monroe en Amazing Laser Beams. Vertel, dit is wel een leuke band volgens mij. Het is een hele leuke band. Het is, Jongens, net vernielen! zij hebben vorig jaar de Nu of Nooit bandcompetitie won. En daarmee mochten ze Pinkpop 2015 hier. Het is natuurlijk helemaal te gek dat ze dan dit hier bij ons op Roekrock komen te spelen. Dit hier zelfs ik naar de Zwarte Cross en heb ik nog een heel uitgebreid tourprogramma. Dus dat is echt helemaal te gek. Ja, het is een beetje bluegrass. Boerenvolk nemen ze het zelf. Het is echt heel gezellig. Is dat dit zo'n band waar je constant naar ons speuren binnen? Dat je denkt op een gegeven moment valt hier eigen er wat op? Ja, je bent natuurlijk continu op zoek naar wat is nou leuk om hier eens op een Roekrock uit te nodigen. Maar deze band is eigenlijk naar voren kwam via een boekingsbureau. Die zei, wij een heel leuke band en het lijkt dus heel te gek dat hij op Roekrock spelen kan. Dus hij wij ze uitnodigen. Wat speelt er nog meer? We hebben nog Mr. Wallace. Ah, de leuke ska-band. Ja, super ska-band. Ja, echt heel energiek. Heel sfeervol. Ik denk dat dat echt een feest wordt. Feesttent of is het een zaal? Wat doe je hem? Nou, we maken altijd het Weidem Dwarfshuis maken we tot een soort lekker theaterzeeltje. Weer leuk in te feesten. Dus in een hele lekkere ambiance. Prachtig mooi met techniek. Als een soort wier theater opmaken. En alleen de bands of hem doen er een horen ding bij? Nee, ik ben echt alleen nog bandsmuziek en gewoon de entourage. En lekker een biertje drinken van 18 tot 64. Hier, dat is ongeveer onze Dat is de doelgroep. Ja, nou, dat zie ik wel aan de bands. Hè, dus, Heb je nog meer naast die oren of hebben ze gewoon? We hebben nog de Top 100 Band Traction. Een groep muzikanten, heel talenteerd. De zangeres komt zelfs uit Weidem, Jasmin Lukkes. Dus, Dat is wel leuk. Thuiswedstrijd. ja, zeker. Heel leuk. Oké, is er iets van de afverkeer of gewoon maar heen? Ja, voorverkeer kan via www.roekrock.nl de kaarten bestellen. En voor de rest is het jou wat zien, get de CL Iepen. En dan ben je welkom. En geen idee hoe die weer tegengeeft. nou, nee, dat weten we nog net. Zo de horen zo. Absoluut, ja. Oké, is er een site, Facebookpagina? We hebben een Facebookpagina, Roekrock. En we hebben ook de site www.roekrock.nl. Hoor je nou nog meer? Ja,